Hi, how are you today? The improved package has arrived. We're having it fitted in time for FP1. Have a look at the factory report. Dus wij hebben een nieuwe upgrade gedaan, de chassis weight. En dat haalt een gewicht van onze auto af eigenlijk. Dus ja. Dus dan moeten we nog sneller zijn op het lange stuk in China. Waar wij vandaag ook gaan racen. Dus je ziet, we hebben op 3 upgrades gedaan. We zijn nu eindelijk haast voorbij. Bijna aan McLaren. We'd like to welcome you from wherever in the world you join us today for this F1 qualifying session here in Shanghai, China. When it comes to getting lap time out of this circuit, it's traditionally been about maximizing top speed. Do you simply remove as much downforce as possible, hang on in the corners and max out down the straights? The teams will have arrived with all manner of parts designed to capitalize on the long straights. The cars will be that much harder to drive in the corners, but everyone will be in the same boat. Dus we zijn hier bij de qualifying highlights in Q1. We gaan onze tijd neerzetten. En wat zou onze tijd goed voor zijn? Op de soft tires. Onze tijd is goed voor P3. Een 1.41. Dat is eigenlijk erg slecht. Maar hier is iemand gecrashed. Vettel is gecrashed. In de qualifying session met iemand. Want een deel van zijn voorvleugel ligt eraf. Komen we voor een andere lap op onze soft tires. Het wordt een improvement met 400ste van een seconde. Waar is het goed voor? P5. Nog steeds niet helemaal tevreden. 41 seconden, 41,100 seconden, milliseconden halen. Dus ja, nog 800 seconden zit verbetering in. Dus dan komen we weer in Q2. Of nee, voor onze laatste kans om. We zitten nu in P17, dat betekent dat we Q2 niet gaan halen. Maar we zien hier een hele grote improvement nu we op de supersofts gaan. Dus dat betekent dat we in P10, ja P10 liggen we nu. En dan gaan we op naar qualifying 2. Nou, hier komen we in de eerste bocht van qualifying 2 en we zitten op de super soft tires. We zitten nu op P6, we gaan naar P2. Bijna een fastest lap. Bijna. Maar niet helemaal. En daar Kvyat, oh mijn god. Nu zitten we weer in de laatste bocht. Nu in Q3, volgens mij al. En dan gaan we nu de eerste bocht in. Waardoor we hier P7 nu nog. Waardoor we nu P5 neerzetten. Is eigenlijk best wel goed. P5 voor ons. Dus redelijk tevreden. En we komen op het einde van de sessie komen in P9. We starten de volgende morgen op P8. Dus heel blij. Nou, hier zie je weer dat we resource points hebben gekregen. We hadden de 201, dan krijgen we de 912 krijgen we erbij, rivalry update. We hebben onze teammaat verslagen. Dus ja, al na 3 races, dus heel goed vooruitgang geboekt. En driver position nog steeds above expectations. For sure. Dat is altijd gewoon nog gebleven, dus ja. Hard work, ingenuity and ambition. All things you'll find in abundance amongst the 15 million people of Shanghai over there to our southeast. And we've got plenty of that here on the grid as well. 20,000 horsepower, give or take, chomping at the bit to be unleashed for the Chinese Grand Prix. Shanghai International Circuit then, a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests a driver's patience, and the flat, open to the elements location, tests their skill in a crosswind.
2 DRS zones will assist passing, and overtaking is available into turn 1 and of course down the kilometre-long back straight into the hairpin at turn 14. Joining me once again to take you through this race is the effervescent Anthony Davidson, and I'm very much looking forward to it getting underway. You raced here, of course, didn't you, back in your Super Aguri days in that infamous Chinese Grand Prix of 2007? Yeah, that's right. I didn't last that long though, unfortunately. Qualifying had gone pretty well, but my brakes failed quite early in the race, around lap 10 or 11, something like that. And of course, back in 2004, I was the very first Formula 1 driver to complete a lap of this circuit. Just thought I'd mention that for you, Crofty. You like a good stat. It's a fairly tough circuit on the brakes here, though. You know, it's that long back straight down into turn 14, and then you got turn 6 and 11. They're quite heavy as well. On top of that, managing your front tyre wear is always a challenge around here, so there's a lot to keep in mind during the Grand Prix. We're higher on the grid than we expected. Let's see if we can do even better. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Kimi Raikkonen's perfect lap yesterday sees him start from pole position, and Nico Rosberg completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Hamilton, Max Verstappen and Kvyat, Vettel, Bottas, a Renault and Carlos Sainz, Massa, Button, Fernando Alonso and Perez, Hulkenberg, Gutierrez, Pascal Wehrlein and Kevin Magnussen, Haryanto and Ericsson, Felipe Nasser and Roman Grosjean starts from the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. We zijn nu bij de race en wij gaan weer onze strategie kiezen. Wij doen eerst 3 laps op onze super soft tires, daarna gaan we naar de medium tires en daarna 2 keer softs. Dus voor mij klinkt het als een goede strategie. Ik denk dat we hiermee hoger gaan finishen dan dat we starten. En misschien nog een paar veranderingen, maar ik denk het niet. Want we kunnen ook 2 keer mediums doen als het eventueel gaat van de computer als die dat wil. Maar dat doen we dus niet. We doen increase top speed. Omdat we dan sneller zijn. En dat betekent 5 lichten aan. En dat betekent dat wij weg zijn. We hebben eigenlijk best wel een goede start. En dan gaan we Vettel en Kvyat zijn we al voorbij. Misschien Bottas nog in. Dat is het laatste stuk. Dus we zijn liggen achter Bottas. En dan is het een yellow flag. Collisie met Bottas. En ik haal hem zo in. Dus ik krijg 2 legal overtakes. En ik geef ze gewoon netjes terug. En even later komt de safety car uit. Nou, dit is wat er gebeurt. Kvyat raakt gewoon volledig Nico. En ja, dan is het de safety car. Nou, hier op de restart van de safety car gaan wij op nummer 1, plek 21, want we hebben ondertussen een pitstop gemaakt naar de medium tires. En we kunnen niemand helaas overtaken. Dat is wel eigenlijk best wel jammer. Want dat had ik wel gehoopt dat dat gewoon kon. Maar blijkbaar kan dat niet, aangezien we te ver achter liggen. Omdat wij een slechte restart hadden. Maar we liggen op P17, aangezien mensen in de pitstop waren. Even een paar bochten later gaan we side by side met Ericsson. Ericsson had daar een betere exit, waardoor hij nu weer zijn positie, waar ik hem zijn positie weer terug moet geven. Maar dan weer een bocht later gaan we weer side by side. En nu heb ik een betere exit, waardoor hij achter ons moet blijven liggen. Waardoor we zijn positie afpakken, waardoor we nu in P16 liggen. Nou, onze volgende target is Magnussen, onze teammaat. Dus dat gaan we in de eerste bocht doen. Nee, in de tweede bocht doen we het. En dan gaan we op weg naar de derde bocht. En kunnen we Perez nog overteken? Nee, we kunnen Perez niet overteken. Dat is wel jammer, maar hier een paar bochten later gaan we side by side met Perez. Kunnen we dat nog verbeteren? Ja, we gaan nog steeds side by side met Perez. Wij hebben een betere exit, waardoor hij nog steeds achter ons ligt met onze banden achterin. Dus hij ligt nu ondertussen achter ons. Ik geef niet weinig ruimte. Nu gaan we side by side met Perez, met zijn DRS. Ik heb een betere exit en maak wel
moet uitwijken voor Kwiat, aangezien die hele rare stuurbeweging doet. En weer een bocht later overteken weer Eriksen en Wehrlein. Dat betekent dat we nu in P10 liggen. P9, sorry. En ja, zo heb je nog iets aan je teammaat. Hij gaat pitchen en neemt gewoon Lewis Hamilton mee, die niet te pitchen hoefde, waardoor hij instuurde, waardoor hij zijn band verliesde. Nou, hier de overteken de eerste 4 corners op Grosjean. Dan hier Daniel Ricciardo die zomaar instuurt, volgens mij op Sebastian Vettel, waardoor hij zijn band verliest en dat was zijn einde race. Wij komen hier in voor de pitstop. Een beetje wij daar, het is lap 13, onze pitstop komt nu. Dus best slecht pitstop eigenlijk nu al. Maar wat wordt de tijd? De tijd wordt denk ik ongeveer iets van 2 seconden. En het is 3,4 seconden. Eigenlijk niet zo goed. Rosberg zet de nieuwste snelste tijd neer. Dus we liggen nu op P10. We komen voor Vettel uit. Dat is goed. Nu ondertussen op P9 en er is iets gebeurd. Romain Grosjean heeft een engine failure recht voor onze neus. Dus ja, en nu krijgen we weer een illegal overtake. Maar wij hadden gewoon een betere corner. Dus we geven hem wel netjes terug gewoon. Aangezien we aardig zijn. Maar we zijn niet zo aardig dat we hem ook gewoon voorlaten, die Raikkonen. Want we nemen gewoon meteen wel over. En onze teammaat is in de pits. En nu komen we op de straight. Op de hele lange 1 kilometer lange rechte baan. Dus Raikkonen, we gaan side by side. Nog steeds side by side, daar zie je hem. Hij heeft DRS, ik stuur een beetje wijd. En gewoon normaal remmen. Iets te wijd, waardoor wij iets te sloom remmen. Waardoor wij wijd gaan en waardoor Raikkonen onze plek afpakt. Maar even later komen wij terug op Raikkonen, want ik ben nog niet helemaal klaar met hem. Dus we gaan weer side by side, hij raakt ons aan. Waardoor ik hem weer de positie moet geven, maar ik heb een betere exit. Maar, nee, hij heeft een betere exit helaas. Kunnen wij nog iets hier doen? Ja, dat kunnen wij. We kunnen hier nog iets doen. We gaan side by side. We gaan nog steeds side by side. Wij zitten nu ondertussen op de racinglijn. Nee, hij zit op de racinglijn. Geen van ons zit op de racinglijn. Nog steeds side by side. Met Raikkonen. En we liggen nu nog steeds side by side. En nu we hebben weer P4. We hebben nu P4. Raikkonen ligt achter ons. Dan weer op de lange rechte streep. Daar komt Raikkonen weer. Raikkonen die knoert weer. En nu hebben we wel een goede bocht. Dus ja, helaas kan hij ons niet overteken. Want dan was er nog meer actie geweest. Nou, we komen weer het rechte stuk op. Met Raikkonen nu al side by side gaan wij. Dus hij raakt ons aan. Nu gaan we nog steeds side by side. Ik rem even. Om meer botsingen te voorkomen. Maar Verstappen die was er ook nog. Kunnen wij nog iets doen? Nee, wij remmen veel te laat, waardoor wij doorschieten en waardoor we de bocht over de curve moeten nemen en nu komen we weer in de eerste paar 4 bochten. Met Raikkonen zijn we weer voorbij. Nu is onze doelwit Verstappen die op P1 ligt. Dus wij liggen nu op P2 in lap 19. En hier komen we dan en we remmen veel te laat weer. Waardoor we weer side by side gaan, Raikkonen en ik. En mijn banden gaan snel op. We gaan nog steeds side by side. Hij heeft DRS volgens mij. Ja, hij heeft DRS. Kijk maar, hij doet zijn DRS open. Maar ik blijf nog steeds naast hem rijden. Hij gaat toch sneller. Waardoor ik weer zijn ding oppak. Gewoon normaal remmen en we liggen weer voor hem op P2. P2 voor ons in lap 20. Want in lap 21 gaan wij naar binnen waarschijnlijk, aangezien onze linker voorband is 64% in tire wear. Dus Raikkonen komt nu weer. We moeten hem eruit te geven, waardoor hij geeft ons weinig ruimte eigenlijk. Waardoor we gewoon van de baan af raken bijna. Maar ik had zoiets van, ik doe het gewoon rustig aan, want ik moet toch de pits in. Mooie pitstop.
mooie pit in de pit. En dan komen wij. Dit was echt een heerlijke pitstop. Nu ligt het nog van de crew af. Van Renault wordt het een hele snelle pitstop of niet. Dat komen we nu te weten. En we gaan naar de softtires en het is een 2,1 seconde. Dat is gewoon snel voor ons Renault team. Dus erg blij met dat. We liggen nu een P9. Bij ons een laatste pitstop op P9. Daar zijn we gestart. Kunnen wij nog iets doen in de laatste paar rondes van de China Grand Prix. Ondertussen in het einde van de eerste lap en oh nee, Nico Hulkenberg, dit is de derde keer dat hij uitvalt. Hij heeft nog 3 DNF's in 3 races. Treurig en allemaal 3 engine failures. Dat is gewoon treurig voor hem. Hij is daar niet blij mee. En zijn team ook niet, met 3 engine failures en in 3 races. Nou komen we bij massa P8 liggen we nu. En we komen dan nu op P7 binnen. We gaan side by side. En ik neem de binnenbocht waardoor hij achter mij moet blijven. Ik rem gewoon normaal. En dan komen wij in de 3-4 bocht. En dan de Max Verstappen heeft gewonnen. In P7 liggen wij. Lap 28. P7. Good job. Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here. Well, I think the track conditions just really suited their car today. Wind, track temperature, you name it. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature. So the more easily you can keep them there, the better your race tends to go. And that's exactly what happened. Their car just looks so comfortable out there. And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One. And that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Max Verstappen takes over the lead of the Drivers' Championship after that excellent result. And now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day? Well, I think it has to be Fernando Alonso. He got the strategy spot on and consistently had the pace to come through as well. And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack. Meanwhile, Ferrari have improved their position. A strong weekend from them as they fight their way towards the top. That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye and see you again next time. Nou, ik ben er weer en we krijgen natuurlijk weer onze resource points erbij. Waardoor we misschien een upgrade kunnen doen. Kunnen wij dat 25, 24, 35, 22 boven expectations. Kunnen wij iets upgraden? Career score krijgen we erbij in 2000, 2200, 2300, 00, 650, 1358. Niet helemaal blij dat we 8000 career score punten erbij hebben. Maar we gaan even naar onze R&D kijken. Nee, we kunnen niks upgraden, want ik wil waarschijnlijk onze downforce upgraden. Waardoor we bij Russia, maar helaas kan dat niet, dus dan moeten we afwachten in Rusland wat wij daar kunnen doen in de volgende video.